Wat een prachtige dag, wat een schitterende dag. En hij het door maakt iets zwaar. De zinnen erbij, een net al te hudde wien en een prima temperatuur. En dan is het mild voor de tijd van het jaar. Maar ja, als het goed is het mooi net. En dan bedoel ik maar dat we een heel oorwaartype krijgen. Roegwaar en wierd, joen en vannacht. Joen wordt het al bewolkt. En staat gewoon joen en vooral vannacht uit een trogrijn of lichte rijn. En verder is een temperatuur om het bij de 3 graden heen. En de wind helpt al aan, krijgt rond het. Krijgt s'avonds zon uit het zuiden en zuidwesten maar in het watergebied al stormig. Bij vlagen misschien wel storm en dus ga ik een waarschuwing steen van windsteden, soms zware windsteden. En zetten we terug naar morgen, dan is het al een roege dag. Een dag met bewolking, rijn, lichte rijn, letter in het tweede pad van de middag en in de joentijd. Droege perioden. Ja, de temperaturen 8 of 9 graden en de wind krijgt rond het, krijgt s'avonds zon uit het zuidwesten mooi. Maar in het watergebied stormig krijgt 8 bij vlagen de 9 een waarschuwing van zware windsteden. En dan is dat droege water en dan hebben we morgen de nacht betekende krijgt 9 in het watergebied. Ja, misschien neemt de wind even wat ouw en hebben we het nog altijd nur uit een trogrijn. Het fruitjoch sneeuwen en daarmee bewolking, rijn, lichte rijn, maar de droege perioden zullen wel eens de oorlog herkennen en de temperaturen zien misschien wel 11 graden. Stormbaar in het kust- en watergebied en krijgt 8 tot 9 op het vastland krijgt zon. En dan zetten we terug naar Stein. Ik heb er een betiden weer te dag, manje, ik betiden weer te dag. Deze dagen een temperatuur om en bij de 8 graden heen. En nou manje komt de zinnen weer om en we moeten morgen weer even in het wijsje.